is the week of, I think it's the last and final week now. This is the Lezing voor de waterman weegschaal. Visgreep voor Scorpion, sorry. Oké. Ja, ik ben gewoon moe, dames en heren. Ik had een full dag. Wat veel contracten maken vandaag. Ik ben zo moe. Maar maakt niet uit, we gaan het even door. Doorzettings voor morgen, hè? Ja. Oké, dames en heren, we gaan even kijken. Omdat sommige van jullie komen achter kennis. Oké. Dus, wat wij nou zien, is dat there is iets surrounding een kennis van jullie. Dat ik zie dat sommige van jullie denken, ja, moet ik samen met de kennis in het buitenland, wat moet ik doen? Ik zie dat de kennis soort of geeft je soms soort of verhaaltje en je zit daarover na te denken. Nee, niet doen. Luister. Voorgeneer niemand ergens, oké? Je geluk is waar je bent, oké? Ik zie dat sommige van jullie zitten om te denken over kennis in het buitenland, zal ik daar gaan? Maar als je hebt gezien, de kennis heeft de rug gedraaid. En jij zit daar om te, panen. Deze persoon is de rug gedraaid. Deze persoon heeft iemand anders. Hier. Dus sommige van jullie zitten na te denken over deze persoon. Deze persoon is move on. En zit op het feestje met iemand anders. Deze persoon heeft een nieuwe liefde. Deze persoon zit niet over jou om te denken. Dus, hallo, wakker worden. Dus ik zie dat sommige van jullie wil pijn. Ja, je hoop, je zit aan te denken. Hey, laat die jongen, of ja, laat de meisje, die is aan het feestje met iemand anders. Deze persoon heeft een nieuwe liefde, maar die wordt kapot binnenkort. Oké, dus is dus iemand dat dacht, ja, mijn vrienden, ik mis mijn vriend en dat soort dingen. En je vriend is even aan het feestje met iemand aan een nieuwe vriendinnetje op de arm. Laat maar. Hey, wakker worden. Ik zie dat sommige van jullie willen reunite met de kennis. Echt niet. Dames en heren, wanneer je verlaat iemand of iemand verlaat je, geef de persoon geen meer kans om terug. Oké? Verlaten of is verlaten. Geef de persoon geen meer kans. Dus ik zie positive energy. Ik zie dat, ja, iemand is zoiets als woensdag iets gebeurd wat jullie gaat. Stevig op je schoenen. Stevig in je schoenen staan. En even gaan recogneren en hebben een goed inzicht van een situatie. Oké? Verdriet komt donderdag, maar het is voor een man. Er is een situatie met een vis en een stiervrouw. Een visman en een stiervrouw. Verdriet voor een visman en een stiervrouw. Een visman en een stiervrouw hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. En een visman en een stiervrouw is gepakt voor iets. Dan zien wij een situatie waar daar is some soort of onhelding, onhoofdlijn over mensen en situatie. Heel veel informatie komt uit over een familie. Ik weet niet wie deze familie is of wat is deze familie. Maar onverwacht some soort of informatie komt uit over een familie. Dan zien wij een situatie als je vader is een stiermaker of steenbok en die is ziek of opa, die gaat dood. En die man is klaar. Hij is klaar daarvoor. Laat me los, oké? Een Romley of Boodschappenman wordt ontslagen uit een corporatie institution. Mensen is nou van op de hoogte dat een Romley of Boodschappenman heeft iets gedaan. Hebben door access in data en informatie, papier, iets gedaan. En deze man wordt direct ontslagen uit een corporation institution. Mensen nou recognize wat this man heeft gedaan. Dus heel veel van jullie wil teruggaan naar iemand. Nee, dames en heren, laat me los. Je moet snappen, je zijn hier om kamer te clearen en dat soort van situatie. De persoon is weggegaan, laat de persoon even, oké?
Dus sommige van jullie zit om na te denken over een vriend of een kennis. Deze vriend en de kennis zit samen te feestje. Oké, deze vriend heeft een nieuwe dame. Het oude moment komt. Je gaat overkomen een vriend en some sort of a kennis, omdat mensen nou recognize wie deze person is. Dus laat me liggen, want sommige van jullie hebben je gedachten aan iemand in het buitenland. Deze person is weer bezig met iemand anders, of iemand die ver van je woont is weer bezig met iemand anders. Mannen zijn honden. Ja, dus ik zie dat mensen, waterman, weeskol of tweeling wordt gepakt. Die moest best wel wat geld even gaan terugstorten. Oké. Verdriet is hier voor een man. Een visgreep of scorpion man en een stiervrouw is nou gepakt. Verdriet voor deze mensen. Ja, een family wordt gepakt. Mensen is nou van op de hoogte. Een young visgreep of scorpion family wordt gepakt. Mensen nou recognize wat deze young visgreep of scorpion family zat om te doen. Dat was een diepe, ingraven situatie. Als je oma of je vader is een stiermaak of steenbok, hij gaat crossover. Oké, het is klaar. Zijn lichaam is op. Bank Financial Institution gaat een Romley of boodschappenman gaat ontslagen voor access data en informatie. Dat was niet van toepassing. Deze man wordt direct ontslagen. Oké. Dus ik weet niet wie is deze man, maar een Romley of boodschappenman in een corporation institution heeft data en informatie geaccess. Hij had geen toegang om deze informatie te accessen. Hij wordt ontslagen direct op voet. Oké. Dus heel veel van jullie worden blij. Je komt over een man en zijn vrouw. Wat een man en zijn vrouw of een man en zijn partner heeft gedaan. De waarheid is nou uit. Je staat stevig in je schoenen dat je wil. Een situatie. Mensen nou een eind voor een stier maken of steenbok. Een eind voor een stier en haar familie. Oké, een stier en haar familie had de waarheid niet gesproken. Een eind voor een stier en haar familie. Een stier en haar familie sprak de waarheid niet. Oké. Then a huge success on that some sort of a geheim, some sort of a, some sort of a facial party, some sort of a informatie come up, some sort of a facial, some sort of a party, some sort of a informatie come out over a facial that was gebeurd en iets dat is gebeurd bij de facial. En heel veel mensen komen achter heel veel dingen. Oké. Dus een eind is hier voor een man. Whoever deze man is. Ja. Ik zie dat heel veel mensen gaan blij dat deze man wordt gepakt. Of dat het eind komt voor deze man. Heel veel mensen gaan echt blij daarom. Namaste.